Hallo, mijn naam is Chi, 42 jaar en ben zelfstandig ondernemer onder de franchise-formule Bufkes. Bufkes staat voor de lekkerste broodjes, allemaal rijkelijk en ambachtelijk belegd. Maar naast de lekkerste broodjes hebben we ook soepen, salades en maaltijden en dit alles uit eigen Bufkes keuken. We serveren een uiteenlopend aantal drankjes, waaronder vers gezet koffie uiteraard en speciaal koffies waar de mensen echt voor terugkomen. En van vers geperst jus tot de lekkerste ijskoffie en smoothies. Dit alles serveren wij in onze warm en sfeervol ingerichte zaak midden in het centrum van Venray. Bufkes onderscheidt zich van andere lunchzaken door de gastvrijheid, de kwaliteit, de snelheid en de prijs. Want onze Eurodeals bijvoorbeeld, die gaan als de bekende warme broodjes. Voor bedrijven hebben we ook nog vergaderpakketten die we op een desgewenst adres kunnen afleveren. Bufkes staat voor het creëren van een verwenmoment. We zien u ook heel graag terug bij Bufkes. Heel graag tot gauw.